De huidige fakkeldragers van de punkpoëzie zijn uiteraard Sleaford Mods. Hoewel frontman Jason Williamson steeds meer begint te zingen in plaats van te declameren. Binnenkort gaat hij wellicht nog liefdesliedjes schrijven. In hun begindagen was daar in geen geval sprake van. Voor knopjesduwer Andrew Fern toetrad tot de band, was Sleaford Mods zelfs nog minimalistischer. Op hun eerste vier albums, uitgebracht op CD's, gebruikten ze gewoon grote lappen van andermans liedjes, waarover Williamson zijn woede balkte. Hun klassieker Jobseeker stond op The Macon uit 2007, met een dikke sample uit For Your Love van The Yardbirds, iets wat ze later, toen ze met grotere labels gingen werken, spijtig genoeg niet meer konden maken. Dit nummer werd later herwerkt uitgebracht. Maar wij spelen de originele versie.